Goedemorgen. Vanmorgen ben ik met mijn mandje hier niet naar grootmoeder gegaan, naar het Roodkapje, maar naar de voedselbank. En nu staan we hier bij Henny en we gaan vragen stellen. En ik ben zeer onder de indruk van hoe georganiseerd het hier allemaal is. We zijn hier nou de spullen aan het sorteren en onze voedselpakketten voor vandaag zijn we klaar aan het maken. De voedselpakketten die de mensen vanmiddag kunnen ophalen. En deze week, vanwege kerst, krijgen ze extra spullen mee. Ze krijgen zelfs nog een tegoedbon waar ze zelf nog iets kunnen kopen van een plaatselijke winkelier. Dus ze kunnen nog voor €10 bijvoorbeeld slagroom of echt wat luxe nog kopen. We maken hier de pakketten klaar. Dus ik heb nog pakketten gekregen, die krijgen ze vandaag ook mee. En we zijn enorm blij met alles wat we hier gekregen hebben. Dat is echt een hele hoop, echt een heleboel. We staan er gewoon versteld van wat we gekregen hebben. Dit is nu allemaal gedoneerd. Naar aanleiding van Maak het Woord. Dat is denk ik nog maar een beetje. Ja, we hebben al een gedeelte al uitgesorteerd. Alles sorteren we uit op datum, op product. Alles wordt hier in de handen genomen. We moeten nog sorteren of er nog bijvoorbeeld kerststollen in zitten. Dus die zijn niet zo lang houdbaar. Dus die moeten we nog in de pakketten doen. Dus we zijn gewoon overweldigd door van alles wat we gekregen hebben. Ik heb er geen kerststol bij, maar ik ben even in mijn kast gedoken en gekeken wat nog goed is tot zeker eind volgend jaar en misschien nog langer. En misschien dat u dat thuis ook kunt doen, want we kopen altijd te veel. Dus er moet toch nog wel spul ergens zijn. U kunt dat nog altijd kwijt. Mensen kunnen hier altijd spullen, het hele jaar door de spullen afgeven op donderdagmorgen tussen 10 en 12 uur. Dus we willen niet hebben als de mensen hier komen, onze cliënten, dat die dus de mensen zien. Ze hebben hier een privacy, dus dat willen we niet. Maar nog een ander iets, bijvoorbeeld we hebben hier allerlei producten en overal staan daar datums op. Maar nou is het misverstand heel vaak dat mensen zeggen, oh, houdbaarheid kan niet meer. Maar droge producten, die krijgen we ook van Zuid-Limburg, van onze distributiecentrum, krijgen we dus ook nog spullen. En die zijn vaak ook al een maand of 2 maanden over de datum. Maar droog spul, net als bijvoorbeeld als voorbeeld noem ik eventjes de puree, bijvoorbeeld de aardappelpuree. Dat is droog. Of macaroni of soms koffie. Dat mag best een beetje over de datum zijn. We hebben lijsten, die hebben wij gekregen van de voedselwarenautoriteit, zeg maar. Dus, maar in principe willen we dat zo min mogelijk natuurlijk. Maar als er eens iets bij zit, wat een maand of zo over de datum is. Want vroeger maakten we ook peren en perziken en al. En daar stond nooit een datum op. En die werden ook gebruikt. En net als groenten bijvoorbeeld, potgroenten, die kunnen een beetje minder worden, maar op zich zijn ze nog helemaal goed. Dus de mensen moeten zich daar niet op verkijken. Maar in principe hebben we natuurlijk het liefst wat ook nog niet aan de datum is, want dat willen we zelf ook. Ik zie hier niet alleen etenswaren, maar ik zie hier servetten, hier ligt een leuk houten plank. Ja, soms krijgen we nog wat extra's. We sparen bepaalde dingetjes op die we door het jaar bijvoorbeeld een keer krijgen. En die delen we dan uit met de kerst. Ik vind dat een heel leuk idee, want dat wil zeggen dat er dadelijk bij mij in huis een bananendoos komt te staan. Want ik krijg zoveel door het jaar dat je denkt van een glaasje hier en een... wat doen we ermee? Bananendoos op de zolder of in de kelder en sparen. Ja, met Sinterklaas hadden we ook al voor kinderen bijvoorbeeld hadden we al producten die ze dan konden krijgen met Sinterklaas. We zijn geen speelgoedbank, die zijn we niet. Maar bepaalde kleine dingetjes die we door het jaar ook krijgen van mensen. Bijvoorbeeld kaarsjes, soms zijn meestal kleine dingetjes, maar toch soms leuke attenties om mee te geven. Ik wens jullie nog veel succes. Hard werken is het, dat zie ik wel. En we zijn reuze benieuwd naar vanavond wat de eindstand zal zijn. En leuk project, eventueel ook voor volgend jaar. Dus mensen, kijk even in de kast thuis. Kijk wat je kwijt kunt bij de supermarkt. Gemeente Bezel bij het gemeentehuis. En je doet er zoveel mensen zoveel plezier mee.